Stan, gefeliciteerd. Het is wel even lekker staan hier denk ik na afloop. Ja, dankjewel. Ik ben vooral blij dat we toch nog die 3 punten pakken. Ik denk dat we het onszelf redelijk moeilijk hebben gemaakt de tweede helft. Tegen 10 man moet je het eigenlijk altijd afmaken en die 2-0 zo snel mogelijk maken. En dat doen we niet dus. Maar uiteindelijk, de ontlading is eens zo groot als je in de laatste minuut nog kunt scoren. Ja, want nu kunnen we twee kanten op. We kunnen het inderdaad hebben over dat jullie eigenlijk makkelijker hadden moeten winnen. Of we kunnen het erover hebben dat jullie toch gewonnen hebben. Welke kant wil je op? Dat we gewoon toch gewonnen hebben, denk ik. Ik denk dat we het positief moeten bekijken, dat de 3 punten binnen zijn en dat dat vandaag het belangrijkste is. Ook al hebben we het onszelf wel moeilijk gemaakt. Ja. Nou, laten we het dan maar even hebben over die blessuretijd. Er wordt een overtreding gemaakt. Nou, je kunt zeggen, het is misschien niet de slimste overtreding op die plek. Wat dacht jij toen? Ik dacht dat eerst en vooral dat het een slimme overtreding was van Sven, die ook een goede wedstrijd speelt, vind ik. Hij gaf de bal aan mij en hij zei trap hem binnen en dat heb ik gedaan, dus dat is leuk. Dus ze zeggen tegen jou, trap hem binnen. Daar wil ik wel iets meer over weten. Hoe je zo'n vrije trap dan benadert. Vanaf die plek en wat gaat er door je hoofd? Hoe focus je? Hoe doe je dat? Ik trap regelmatig nog wat na training ook soms. Dus ook vaak van die positie. Dus dat lag wel ideaal. En, ik zag hem vertrekken en je voelt dat meteen als je hem raakt of dat hem goed gaat of niet. En dan zag ik hem erin gaan. Dus ja, top. Hè. Ja, en op het moment dat die bal dan in die kruising verdwijnt en het stadion ontploft, wat gebeurt bij jou dan? Ook even kortsluiting? Ja, volle ontlading ook bij mezelf. Alle emoties dat eruit komen. Dus het is geweldig om te zien en om te voelen. Ja, en dan is natuurlijk Stadion Geusel een van de leukste plekken om in de laatste minuut voor je harde kern dat doelpunt te maken. Ja, 100%. Ik denk dat de sfeer er vandaag goed in zat. Ondanks het weer dat toch iets minder was, waren ze toch weer met veel aanwezig. En ik zeg het, de sfeer zat er goed in, dus als we dan zo nog die 3 punten kunnen pakken is echt mooi. Ja. Nou, kijk, voor de neutrale toeschouwer en voor een fan is het leuker met die ontlading op het laatste. Laten we het toch even over hebben. Waarom konden jullie het niet eerder afmaken? Ik weet het zelf ook niet. Ik denk dat we een paar goede kansen nog krijgen op 2-0. Maar dat we het dan achterwege laten van het af te maken. En dan groeit het geloof bij hun. Toch nog krijgen ze wel halve kansen en dan uiteindelijk valt die 1-1. Dus ja, toen was het toch wel even de koppen naar beneden, zag ik bij iedereen. Maar uiteindelijk is het belangrijkste zeg ik nog eens dat we die 3 punten gewoon toch thuis hebben gehouden. Ja, op het moment dat die 1-1 valt, moet je toch helemaal gek worden van binnen? Ja, ik werd echt, ik denk nog een paar. Ik zag aan de reacties dat we echt... maar ik denk dat we het een beetje over onszelf hadden afgeroepen dan die 1-1. Maar ja, uiteindelijk is het goed gekomen. Inmiddels, als ik het niet verkeerd heb, 7 wedstrijden op rij hier in de Geusteld niet meer verloren. Dat zegt ook wel langzaam iets. Nee, ik denk dat we inderdaad thuis heel sterk zijn. Een paar keer gelijk wel, dat we misschien beter 3 punten, want met puntjes schiet je niet altijd veel op. Maar uiteindelijk, ik denk dat we een goede thuisreputatie hebben, ook mede dankzij de fans. En dat gaan we tot het einde van het seizoen proberen vol te houden. Ja, nou, die laatste 3 wedstrijden, de Graafschap 3-3, Dordrecht uit 1-1 is ook goed resultaat. En nu winnen, ja, dat biedt wel vertrouwen nog voor die laatste paar wedstrijden. Ja, we hadden gezegd, we hebben de koppen nog eens bij elkaar gestoken en voor die laatste 10 wedstrijden gingen we er alles aan doen om zoveel mogelijk punten te halen. We bekijken nu wedstrijd per wedstrijd en ik denk dat we op de goede weg zijn. Hey Joeri, ik kan me voorstellen dat chagrijn groot is na deze wedstrijd bij jullie. Ja, absoluut. Deze wedstrijd had je gewoon moeten winnen. En niks meer, niks minder. Maar je zegt zelfs moeten winnen. Jullie zijn achtergekomen, jullie staan met 10 man lange tijd. Waar leid je dat uit af dat je eigenlijk had kunnen winnen? Nou, omdat ik vind dat wij over de hele wedstrijd gezien gewoon beter waren. Eigenlijk na die rode kaart krijgen we wel een aantal kansen tegen nog. Die pak ik dan. Maar ik denk dat we zelfs met die rode kaart nog een paar momenten in de wedstrijd gewoon overwicht hebben. En kansen creëren. Zo scoren we natuurlijk ook die 1-1. En daarna moeten we gewoon slimmer zijn. Overtreding die nog op het einde gemaakt wordt, dat is helaas een lekker plekje voor hun. En dat soort dingen moeten we echt slimmer gaan worden. Ja, die rode kaart is natuurlijk een cruciaal moment. Het gebeurde vlak voor jou. Hoe heb jij dat gezien? Ik moet heel eerlijk zeggen dat mijn focus heel erg op de bal was. Dus ik heb de actie van Gabet of de spits niet gezien. Stroom het even uit. Dus ik kan daar niks over zeggen. Ik heb echt geen idee. Ik heb het niet goed gezien. Dus, Ja, want de vraag is dan altijd een beetje hoe dat zit nou precies met die regels. Tuurlijk, hij loopt Sven Braken enigszins onderuit. Penalty kan ik me heel goed voorstellen. Maar rode kaart is dan wel een heel strenge beslissing. Ja, ben ik het helemaal mee eens. We hebben een paar voorlichting gehad natuurlijk. Krijgen we altijd voor het seizoen. En dan worden de regels uitgelegd. En ik dacht dat de penalty een gele kaart was. Maar de scheids legde het uit als dat het geen voetbalactie was. Dus dat hij bewust die Braken naar beneden trok. En dat het daarom een rode kaart was. Ja, dat is een beslissing van de scheids, daar doe je daarna niks meer aan. Maar ik vind het ook wel zwaar inderdaad. Ja, daar heb je het dan maar mee te doen. En toch, op de een of andere manier,
Weten jullie dus die gelijkmaker nog te maken? Zag je dat nog aankomen of had je het gevoel dat het een hele moeilijke wedstrijd ging worden? Nou ja, wat ik zeg, eerlijk gezegd zag ik het nog wel. Ik had het gevoel in de wedstrijd dat het nog kon. En dat zag je ook, dat gebeurde ook uiteindelijk. En nogmaals, daarna moeten we gewoon slimmer zijn. Ik denk dat het gevoel een beetje leefde dat we aan een punt ook niet zoveel hadden. Maar uiteindelijk heb je meer aan een punt als dat je hier nog met een verlies weggaat. Dus daarin moeten we gewoon slimmer zijn. Ja, tot slot. Ja, jullie verliezen nu 2 keer achter elkaar. Je kijkt natuurlijk ook naar die ranglijst. En dat gaat natuurlijk ook wel een beetje wringen of een beetje knagen aan jullie. Hè? Dat jullie wat weg aan het zakken zijn. Ja, je wil gewoon winnen. En dat gebeurt nu de laatste wedstrijden niet. Dus dat is gewoon zuur. Maar dinsdag staat er weer een wedstrijd op het programma. Dus dat is lekker snel. En dan kunnen we ons weer gaan opmaken voor Jong Ajax. Wat we makkelijk doen als het moeilijk kan. Hè? Zo, ja. Nee, dat is inderdaad. Na de 1-0 was eigenlijk, dan kom je tegen 10 man te spelen en dan krijg je echt een aantal goede mogelijkheden om die wedstrijd gewoon dood te maken en gewoon binnen te slepen. Ja, en dat laten we toch na en dan is het echt wel teleurstellend dat je die 1-1 tegenkrijgt. En daar was ik echt wel goed ziek van eigenlijk. En gelukkig was Stan met zijn gouden linkerbeen daar om nog de overwinning bij ons te helpen. Jou als trainer zijnde haalt dan dat alle gevoel weg, als in al het negatieve gevoel weg? Of ben je dan toch iemand die zo erin blijft hangen van ja, waarom hebben we het ons zo moeilijk nog gemaakt? Ja, nou dat vooral. Want ik denk gewoon dat je hem veel eerder moet beslissen. En als je hem niet op die manier beslist, mogen we nooit op die manier ook een goal tegenkrijgen tegen 10 man. En daar baal ik van. Ja, dat is ook de rol van de trainer, denk ik. Over de wedstrijd zelf, die eerste helft. Het zag er moeizaam uit voor beide partijen. Had je dat gevoel ook? Nou, ik denk dat de eerste fase van de wedstrijd dat het een beetje over en weer ging. Ik vond het wel een intense wedstrijd. Hè. Dus volgens mij was het geen saaie wedstrijd om te zien. Tweede fase van de eerste helft denk ik dat VVV iets beter was, iets meer veldoverwicht, ook een aantal mogelijkheden creëert. In de tweede helft denk ik dat wij goed uit de kleedkamer komen en ja, vervolgens 1-0 voorkomen met een rode kaart ook en een penalty. Ja, en nogmaals, dan het verhaal daarna hebben we gehad. Ja, is er iets wat jij specifiek veranderd hebt in de rust? Waarom het in de tweede helft beter ging? Nou, het was eigenlijk de eerste fase van de eerste helft speelden we nog wel goed. Toen kwamen we nog wel regelmatig op de helft de tegenstander en hielden we de bal ook veel langer. En daarna, we hielden de bal ook niet meer in de ploeg. Dus elke keer als we de bal hadden, gaven we hem eigenlijk vrij snel weer weg en moesten we weer aan het verdedigen. En dat was eigenlijk een beetje de boodschap in de rust, dat we daar wat meer rust in moesten vinden. En dat deden ze eigenlijk goed en betere keuzes werden gemaakt. En ja, daardoor speel je ook wat beter. Op een gegeven moment ging je wisselen, hè, omdat je tegen 10 man speelde en kwam Tijmen Vrij aan de linkerkant erin. Die was echt koud ingevallen en hij had al 3 hele grote kansen bij elkaar weten te voetballen aan die linkerkant. Is dat dan iets van je daar heel tevreden over bent? Of denk je dan bij jezelf nog van, waarom heeft hij niet een van die 3 ballen gemaakt? Nou, hij kwam in ieder geval in die situaties. Je hoopt het is wel jammer. Hij was wel degene die zijn oude ploeg pijn had kunnen doen. En misschien heeft hij het ook wel expres gedaan. Nee, maar ja, dat is jammer. Maar ik moet zeggen, hij was wel super dreigend. En hij creëerde een aantal mogelijkheden zelf. Hij viel goed in, dus daar was ik enorm blij mee. Ja, dat is wel fijn dat je die opties ook weer krijgt op de bank. Je bracht, om over personen te hebben, El Basri ook binnen de lijnen. Die had het iets moeilijker, vond ik, met zijn invalbeurt. Ja, dat vond ik ook. Ik vond ook hij en Luca die hadden het wat moeilijker dan ik had verwacht. Ik denk, de laatste fase van de wedstrijd kun je nog wel wat vers bloed gebruiken om eventueel nog te profiteren van de ruimtes die er komen op het veld. Dat VVV toch wat wil gaan doen als het gaat over een achterstand proberen goed te maken. Ja, en dat viel een beetje ongelukkig, moet ik zeggen. Nu, de balans opmakende. Je hebt al 7 wedstrijden op rij niet verloren hier in de Geuselt. De laatste 3 wedstrijden zien er goed uit. Hè? Tegen de Graafschap, Dordrecht, nu winnen. Ja, dat is toch wel een lekkere omslag wat je teweeg hebt weten te brengen hier. Jazeker, dat is mooi. Maar uiteindelijk vandaag
ik was wel blij, maar uiteindelijk die goal die we tegenkrijgen, ja, goh, daar baal ik nog altijd van, weet je. Dus het gevoel was niet zo euforisch als dat er heel veel mensen wel waren, maar dat is nu is dat wel anders. Nu ben ik gewoon enorm blij dat we die wedstrijd toch nog gewonnen hebben. En op naar de volgende. Ja, dat vind ik wel mooi, die mentaliteit, dat ook wel echt blijft hangen. Ja, naar de laatste paar wedstrijden toe. Ja, ik zou niet hardop willen uitspreken, maar het blijft wel leuk om ergens voor te blijven spelen. Op deze manier, met deze resultaten in die laatste periode. Ja, goed, maar ja, het zijn er 2 wedstrijden gespeeld nu in de periode, dus en er zijn er nog 7 te gaan. Dus ja, om over een periode te spreken, ja, dat is toch veel te vroeg. Kijk, we moeten gewoon per wedstrijd ons stinkende best doen om te proberen een resultaat te halen. En aan het einde van de rit zien we wel waar we uitkomen. Dus deze energie erin houden en dan komt de rest vanzelf. Ja, die energie is prima de laatste weken, dus daar ben ik wel content mee. Waar ben je het meest teleurgesteld over van vanavond? Wat blijft het meeste hangen? Dat we die wedstrijd verliezen. Want ik denk dat het, uiteindelijk, ik denk dat het onnodig is. Want ik vind tot de rode kaart dat we controle over de wedstrijd hebben. Alleen die rode kaart, dat verandert natuurlijk wel heel veel. Daarna doen we het eigenlijk, vind ik, ook nog goed. En komen we nog weer terug in de wedstrijd, maken we nog een goal. Ja, en dat allerlaatste moment is natuurlijk, dat is verrot. En dat gebeurt ons iets te veel, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat heb ik jou daarna al een paar keer horen zeggen, helaas. Even over die rode kaart. Was dat heel streng bestraft? Hoe zie jij dat? Ja, moet ik eerlijk zeggen dat ik niet precies alle regels uit mijn hoofd ken. En met een strafschop en wel of geen rood, dat is mij altijd heel erg onduidelijk. Ik vind persoonlijk dat Gabin niet in de situatie moet komen dat hij een overtreding moet maken. Ik vind dat hij zich laat verrassen door Braken. Aan de voorkant al, voordat überhaupt de voorzet komt. Ik hoop dat hij daar wel heel erg van leert. Want dat weet je, en of dan wel of geen overtreding en wel of geen rood is, hij moet niet in de situatie komen. Ja, die 2-1 die valt dus ook na een overtreding. Is dat dan meteen een beetje het verhaal van deze wedstrijd? Deze 2 individuele fouten waar wat beslissend blijken? En de slimheid van Sven Braken in dit geval, want ik denk dat de vrije trap redelijk discutabel is, wel of niet. Maar goed, hij doet het goed, krijgt hem mee en ze schiet hem fantastisch binnen. Maar dat klopt. En dat zijn dingen, weet je, daar moet je op een gegeven moment wel van leren. En wij lopen iets te veel tegen zulke situaties aan. Ook vandaag in de wedstrijd, waar wij onze overtallers slecht uitspelen. Waar we zomaar een bal wegschieten waar we tijd hebben. Verdedigend zomaar duwen in de rug terwijl het niet nodig is. En dan, weet je, dat haalt ook je eigen kans weg. En wij lopen iets te vaak tegen dat aan, dat klopt. Ja, wat ik net ook zo zeg, dat heb je al een paar keer gezegd. Lijkt me heel moeilijk voor jou ook als trainer dat een repeterend verhaal blijkt te worden. Ja, als je trainer bent moet je soms heel veel dingen herhalen. En je hoopt dat jongens dingen snel oppikken. Weet je, en dat gaat de ene keer wat beter dan de andere keer. Alleen over de hele lijn gebeurt het iets te veel en dat is jammer, want het gevolg is dat we dus steeds minder resultaten halen. En dus vanavond ook een wedstrijd verliezen door zulke momenten wat totaal onnodig is geweest. Ja, dus weet je, dat is soms frustrerend. Ja. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. En vooral ook als je een paar weken geleden konden jullie nog echt omhoog kijken. Dat is nu toch wel bijna voorbij. Of hoe zie jij dat? Ja, nee. Nou, we kunnen nog steeds omhoog kijken, maar de play-offs laken wel steeds iets verder uit zicht. En het is nog niet kansloos, maar het wordt er ook niet makkelijker op. Daar zijn wij ons met z'n allen wel bewust van en daar ben ik me ook wel bewust van. Dus als je wat wil, zul je wel ergens ook resultaten moeten gaan halen. Ja, en dan qua spel, ben je daar nog tevreden over hoe dat zich ontwikkeld heeft de laatste periode en de wedstrijden als vandaag? Nou ja, vorige week natuurlijk niet. Kijk, tegen Den Haag hebben we iets anders gespeeld. De periode daarvoor, het is iets minder dan voor de winterstop. Je merkt dat ploegen zich helemaal instellen op wat wij graag willen. Dan moeten we net weer iets beter doen en net weer iets beter zijn en net wat harder vrijlopen of wat anders vrijlopen. Dus daarin is het soms iets stroperiger en dat zag je vanavond aan MVV ook, die zich daarin had aangepast aan ons. Maar goed, dan is het aan ons om de oplossing te vinden. En dus eigenlijk een compliment voor ons, alleen de volgende stap is, daar moeten wij weer op reageren. En na de winter is dat wel iets minder. Het klinkt allemaal als van die kleine dingetjes die allemaal net het verschil maken. Ja, maar dat is ook voetbal en dat is als je
stapjes omhoog wil maken, is dat ook het verschil. Dat zit in kleine dingen. Maar kleine dingen bepalen een wedstrijd. Wel of geen overtreding bepaalt een wedstrijd. Hè. De bal goed in de voet spelen of net iets te ver, ja, dat bepaalt of je wel of geen kans krijgt. Dus wedstrijden worden vaak beslist in kleine momenten. En dat klopt. Ja. Tot slot, moet je de jongens echt weer oplappen naar de volgende wedstrijd toe? Nou ja, mentaal misschien wel even. We hebben net afgesloten. Aan de andere kant moet zichzelf oplappen, want dinsdag moeten we weer. En dus daar is ook wel verantwoordelijkheid voor zichzelf, fysiek gezien. En mentaal gezien zijn wij nodig. Nou goed, dat pakken wij op. En weet je, op naar dinsdag en op naar resultaat. En vooruitkijken. Ervaring is toch wel handig op zo'n wedstrijd als vanavond. Ja, iedereen zegt het. En, nee, ja goed, kijk, er is contact en dan moet je naar de grond. Hè. Nee, maar je doelt dan, neem ik aan, meteen op dat penalty moment. Hou je hem ook bewust een klein beetje in, zo dat hij in je rug loopt? Of moest je inhouden vanwege die bal, hoe die aankwam? Nee, ik moest wel even inhouden, hè, want anders denk ik dat ik bij het spel loop. Dus ik bleef een beetje achter de bal en ik hield hem ook van me af. Maar ik denk dat hij me wel echt vastgrijpt. En dan gaan we met z'n tweeën naar de grond en de scheidsrechter was resoluut. En rode kaart meteen. En toen ging ik me alleen maar focussen dat ik die bal moest binnenschieten. Ja, dat was een lekkere penalty ook wel. Absoluut, tegen jou de ploeg. Dat gebeurt natuurlijk. Voor je eigen aanhang is mooi. Maar ik bedoel ook nog eens dat allerlaatste moment. Want die vrije trap, die ontstaat ook bij jou. Ja, dat klopt. Het was een van de laatste minuten eigenlijk. En toen probeerde ik gewoon iets te forceren. Rondom die 16. En ik kreeg gewoon echt een schop. En dan ga je naar de grond en de scheids... legt hem neer, net bij het randje 16. En wat wel mooi was, is dat ik daar lag. En toen kwam mijn stand meteen van, sta op, want deze ga ik binnenschieten. Dus dat sprak heel veel vertrouwen uit. En dat is dan wel mooi als dat dan ook nog lukt. Ja, dat is mooi dat je dan echt volle bak kunt juichen. Ik heb je ook een aantal andere keren met je handen omhoog zien staan. Maar dat was niet met juichen. Op een gegeven moment begon je wel wat geïrriteerd te raken dat die kansen er maar niet in wilden gaan. Nee, inderdaad. Dat weet je gewoon dat het toch moeilijk gaat worden. Uiteindelijk, ze staan weliswaar staan we tegen 10 man te voetballen. Maar zij blijven toch dat geloof houden. En als jij gewoon sneller die 2-0, 3-0 misschien wel maakt, dan is die wedstrijd dood. En dan is het klaar, weet je wel. En nu had ik toch in het veld ook het gevoel van, het kan nog een keer en dan valt hij 1 keer goed. Ja, en dan zit hij meteen. En dat was echt, dat was wel een kater geweest als we hem niet meer hadden gemaakt. Ja, ik kan me voorstellen. Wat deed het op dat moment met jullie toen die 1-1 binnenviel? Ja, ik vind wel weer, dat is toch wel weer naar onze ploeg, weet je. Dat we wel gewoon weer door blijven gaan en voor die winst, vol voor die winst gingen. En het publiek er dan achter en het viel gewoon allemaal samen. Dus misschien was het nog wel mooier om zo te winnen. Is het nog belangrijk hoe deze wedstrijd in zijn totaliteit is verlopen? Hoe bedoel je dat? Ja, ik bedoel hoe de wedstrijd is geweest. Kijk, je wint 2-1, maar als je die wedstrijd gaat analyseren, maakt dat nog wat uit of vind je het belangrijk om die wedstrijd ook te analyseren? Nou kijk, ik denk dat wij best wel, vooral thuis, aan een goede reeks bezig zijn. En sinds november volgens mij al ongeslagen. Je zet nu weer een klein stapje. Ook in die 4e periode doe je nu gewoon mee. En daar moeten wij ons gewoon aan vasthouden. En per wedstrijd blijven knokken om toch nog van dit verloren seizoen, hoe iedereen het noemt, er wat van te maken. En kijk, wij hebben echt naar elkaar uitgesproken van laten we het nog niet als een nachtgaas uit laten gaan. Ik denk ook echt dat de mensen dat zien. En wij zien dat ook bij het publiek, weet je. Ze zijn er weer in vele getalen. Dus zij hebben misschien ook het gevoel dat we nog iets kunnen stunten of wat dan ook. Dus laten we daar ons aan vasthouden en dan misschien komt er nog iets moois aan. Ja, dan wil ik tot slot toch nog even over de wedstrijd zelf dan hebben. Want vond je het een goede wedstrijd van jullie kant? Jawel, bij Vlagen vond ik het heel goed. Eerste helft waren we echt wel redelijk goed aan de bal. Ik denk wel dat we in de eindfase, in die laatste fase, daar moeten we gewoon wat zuiniger zijn. En ook ikzelf ook, een paar keer dat dan wel die voorzet komt, dat ik dan net niet daar ben waar ik moet zijn. Dus dat neem ik mezelf dan kwalijk. Maar goed, al met al vind ik echt dat we wel aardig niveau hebben gehaald. En alleen in de tweede helft, wat ik zeg, dan kom je tegen 10 man. Ja, daar moeten wij gewoon killen. En dan kom ik weer bij dat stukje volwassen. Ja, dat is wel zo. Kijk, je hebt het over ervaring. Maar die ervaring heb ik ook. Dat als we dat niet doen, dan krijg je hem nog een keer. En dat gebeurde wederom. En daar moeten we echt gewoon vanaf. En daar moeten we echt stappen in zetten. Maar ik moet zeggen dat we de laatste weken echt wel, ook vorige week bij Dordrecht, dat had ook niemand verwacht. Dus laten wij lekker zo doorgaan.
Ja, Bjorn, het gevoel kan me voorstellen is erg teleurstellend nu net na de wedstrijd. Ja, klopt. Met 10 man is het al heel lastig. En ja, nu maken we de 1-1 en dan geven we de laatste minuut nog weg. Hij schiet er mooi binnen, maar ja, helaas. Ja, je maakt weer een doelpunt. Hè? Je kwam er weer in, je wist weer belangrijk te zijn. Ja, klopt. Alleen ja, nu ja, heb ik daar niet zoveel aan eigenlijk. Ja, voor mijn statistieken, maar voor het team was het ja, niks helaas. Je hebt de eerste helft van de zijkant natuurlijk bekeken. Hoe heb jij die eerste helft ervaren in onderliggende verhoudingen en qua spel? Ja, een beetje op en neer. Ik vond wel dat wij aan de bal wel een stuk beter waren, maar ja, een beetje een vechtwedstrijdje. Een beetje een paar opstootjes. Maar ja, dat eigenlijk. Ja, toen jij erin kwam in die tweede helft, dan kwam je natuurlijk ook met 10 man dat je erin kwam. Wat was toen de opdracht? Hoe konden jullie het nog enigszins omdraaien? Ja, arbeid leveren, verdedigend en aanvallend. En voor de goal zijn als de bal daar komt. Dus, ja. Want er kwam iets meer ruimtes ook ten opzichte van die eerste helft. Misschien omdat je met een man minder speelde. Of wat gebeurde in die tweede helft? Want het spelbeeld, het werd wel sowieso leuker om naar te kijken. Maar er was ook meer ruimte om te voetballen, leek het. Ja, ik denk dat hun misschien dachten we gaan meer halen. En dat daarom misschien meer ruimte aan de achterkant bij hun kwam. Maar ja, we kwamen terug, maar helaas niet genoeg. Had je uiteindelijk nog iets anders kunnen doen of iets extra's kunnen doen om hier niet met een nederlaag weg te lopen? Wat is het belangrijkste voor jou in deze wedstrijd? Ja, ik denk gewoon slim zijn. Die overtredingjes, de laatste minuut, die overtreding daar hoeven we helemaal niet te maken. Hij kan daar helemaal niks eigenlijk met de bal. Ja, alleen dit en de scheids geeft hem ook al heel makkelijk. En ja, helaas. Ja, dat hij hem geeft is één, maar die rode kaart, dat verraste toch veel mensen, denk ik. Ja, hij ontneemt een scoringskans misschien, maar ja, ik ben geen scheidsrechter, ik weet het ook niet. Ja. Nee, gelukkig niet, maar je maakt doelpunten, dat is nog belangrijker. Ja, nu zitten jullie toch wel even in een wat moeilijkere fase. Hè? Op de ranglijst zijn natuurlijk net wat nederlagen moeten slikken. Hoe is de sfeer nu bij jullie? Ja, iets minder natuurlijk, maar we geven altijd gewoon de training vol gas. We willen gewoon het beste eruit halen. Maar helaas zitten we nu in zo'n periode waar het allemaal net niet lukt. Veel gelijk gespeeld, verloren. Ja, dat is toch jammer, maar ja, geen idee waar dat precies aan ligt. Nee, want het lijkt me lastig hè, dat je lange tijd in het, zoals het altijd mooi heet, spanningsveld zit van die play-off plekken. En die lijken steeds verder uit zicht te gaan. Merk je dat ook met het moraal van de ploeg, dat dat ook zakkende is daardoor? Ja, het is altijd lastig. Ja, nu is het wel erg lastig om de play-offs nog te bereiken, maar ik zeg nooit nooit. Maar ik denk dat we gewoon voor onszelf en voor het team, voor de fans, gewoon vol gas moeten blijven geven en gewoon doorgaan. Gewoon blijven knokken.